Paske weekend. Skanauske zit al klaar. Sterker nog, de regering zit er alleen. Dus ik moet snel. Nou, het lijkt het zelfs knap waar nou. Skontje dan even in en dan gaan we gaan. Op naar Ra. Komt dus iedereen voor het schip. Nou, de forellenvijver in Ra. Daar ben we. Maar dit zijn een beetje de camperplakjes hier. Nou, op zich niks mis mee, hè? Mooi, mooi verhut. De taggongswijnen, ja, je mag dat zien. Daar is nog wel het een en ander aan de verbetering. Maar ja, voor de rest, nou, het ziet er hier prima uit, hè? Ik krijg de slangen daarom gesloten om de. Om een watertank te vullen. Maar daar kwam eerst bruin jarenwater uit. Dus die ga ik maar even een kortje erin letten. Nou, hier is nou een veeltje voor de caravans. Het is wel aardig sappig. Dus ik weet net, volgens mij mag er net altijd gekke dingen uit, Harry. Want dan kom je er net bij wij. Makkelijk, hier rennen we dus naar de vijver, wat er daar gebeurt. Nou, aan de andere kant zijn er auto's. Want die binnen natuurlijk iedereen kan je visje. Maar even een blikje. Ik kan er net zien dat hij hier vis hierachter, dat is het receptiegebouw. Nou, dat is zo'n, ja, zo'n kroeg achter iets. Als je langs rent, dan roek je foute frituur en reek. Dus het is zo'n kroeg idee. Dus Knauske, fietsen erover, want de regering die had al een route uitzet. En dan kwam je eindje te fietsen. Het is mooi waar. Ja, ik heb zelfs de jas er tegen zo'n. Dus ja, het kan mooi. Pas je dus dit zo. Oeh, dan ben ik eigenlijk al te laat. Moet opletten.
En dat de regering onderwijs is om je op te halen. Dan zwaait er wat. Ze liggen trouwens wel heel relaxed. Er zat koffie in, dat scheelt. Fietsen nummer 8, denk ik. Hoeveel fietsen we hier? 40. Dat wordt dus 54. Nou, eerste fietsen nummer 8, Harry. Nou, we zijn er wel klaar voor. Zullen we even resetten? Ja. Klaar. Zullen we toch een fietsje, hè? Een paardje. Nou, we gaan dit... Dit wordt een stukje off-road. Ja. Nee, dat is pad. Doe maar eerst. Nou, mensen daar wel om. Is worden. Zullen de fietsjes gewoon een camper verbinden dan laat ze de in ieder geval jongens nemen. Nou, goeiemorgen. Dus eerst een nachtje hier in Ra. Waar je slaapt hier super rustig hier. Maar ik heb je eerste nachtje op je mijn matras van semi-nautic. Wat we de verleden week in kregen. En ik kan melden, het lijkt heerlijk. Dat hoorde er, voornamelijk de stof een beetje in, dat lijkt een beetje in kultje, wie maar iets matje. En dit is echt wonderful. Nou, de regering die is al wel een hut erin. Ik zie me even ook knap hier. Zij is zelfs nog een traaie douches naast, dus ik zal even zien dat dat wat is. En dan word ik hier altijd mee in een camper douchen. Nou, semi-nautic, nogmaals bedankt. Ik zal even douchen. Waters. Nou, even lekker douchen.
Er komen zelfs gatsjes in de bewolking. En ja, de Senate is in de kracht zelfs eigenlijk. Nou, de regering die is naar het hutteren, dat zei hij, krijg ik. Dus die is hier nog 4 kilometer wij of 6 of zo, een stukje van Alden. Dus die zie je zelf wel rijden. En dan zult het vanmiddag waar we fietsen worden. Want ik leeuw dat ze een route uitzet had van 60 kilometer. Dus maak je maar klaar. Nou, de fietsen had ik juist hier nog maar even onder het zeil zetten. In het donker. Maar toen begon het al wel heel bot rein. Ik denk dat is ook wel schande, hè? Het spel je sasteert. Dus ontbijt klein meisje. De koffie rent. Dus waters. De regering komt er aan. En dan wil ik wel eens even zien hoe ze die door die modder heen ploegt. Zo wat skie een oer? Zo wat skie een oer? Ja. Maar waar? Hè? Het is totaal klaar. Nee. Je rijdt even één keer heen en zien? Nee. Doe, please. Ze rent op kraks. Ze rent op kraks. Het gaat altijd al zijn, ze gaat hoe stag. Nou, daar rent ze. Oh, oh, oh. Dat is echt een takkie. Het waait hier, dat regent. Maar ja, op zich net een heel mooie bendestijd. We komen hier net met mij, nee. En happy. Nee, het was de PS-dij. Het ligt een mooie dij. Sinds is kind lekker. Maar vannacht natuurlijk het oren kregen, dus we gaan de oren kwart geslipt. Maar dat hebben we van de morgen van inhouden. Dus we gaan gewoon wat langer, langer trollen. Hè? Nou, zoals ik zei, het is heerlijk waar. De eerste zit hier al wat te visken. En ik denk dat we aan de fietsjes maar weer pakken. Maar ja, van de rest is hier natuurlijk een prachtig plakje. Dus ja, wat voor cijfers zoeken Jan? Als het sanitair en dat soort dingen just, ja, dan weet ik het net. Ik ben gauw tevreden trouwens. Ja. Ik bedoel, als je douchen kan en je gaat warm water. En ik ga je douchen en wat mij betreft is prima.
Maar dan kan ik me voorstellen dat het dan mensen binnen die het zeiden van ach, het hier kan je wel een beetje netjes herkennen. Maar ik leef dat het hier zo modderig is, vind ik dat ze die nog aardig kunnen horen. Ja. Dus wat dat betreft, chapeau. Maar ik denk op dit moment een zomer. En als het mooi waar is, ja, dan weet ik net goed dat het dan gaat met die michjes. Want zullen ze natuurlijk al bij het water. Dus volgens mij gaan dan alleen maar les van michjes. Maar dan zal het zeker vast heger wijzen, als het weer wat droog is. Dus dan komt het misschien gewoon een nieuwe ogentaal. Want het is gewoon een prachtig mooi plekje. Zoals je ziet, een mooi droontje. Stolzuid. Ja, dat is toch mooi. Zutphen. Zutphen. Krijg de staart in bezocht. En op het terrasje zitten. Nou, heerlijk. En het sintje is helemaal on. Misschien. Dus we zullen de tweede helft van de fietstocht beginnen. Dat krijgt 24 kilometer fiets of zo. Nou. Die op zich wel lekker, ja. En de wind is aardig lezen hier. Maar ondanks dat het zo warm lijkt als een keur is, dan kan het gauw, maar als fiets dan maakt jas het dan wel aan. Nou, hoe dan ook, we stappen weer op een fiets en we gaan weer een stukje zitten. Mijn oorspieler, die ben zo'n smarrer beest. Nou, eerste paasdag. Het is druilerig, dus wat dat betreft hebben we het troffen gewoon dit weekend. Het weer in ieder geval droog steeds. Ja, het rijdt nou. En alles niet. De fietsjes staan er weer op, maar dat zie ik juist al liggen. Want vannacht had het ook nog rijdt. De stroom is er al, dus het is aangenomen even service. Nou, service dat kan daar. Dus dan maar even zin om daar een beetje netjes in te manoeuvreren. Want daar in dat bochtje, daar was nog wel het bendbochtje pakken. Dat is een beetje krap. Maar klaar, dan is de aanzet weer op naar Nijtjerk. Dit weer op hingen. Ze mij wat afspelen. Maar het valt me nog niks af over de wijkkamer binnen, maar dat is natuurlijk niet een dikke drekboel daar. Nou ja. Even de hege druk erop. Ik kan een fietsen nemen met een beetje skin. Die ik juist al een beetje skin maken. En dan kan er weer naar op plak. Nou, laters. We'll be right back.
weer helemaal schoon. Nou, dit is toch wel het einde van ons weekend. Ra. Een hoort van Jert vaak. En iedereen die vraagt dat we ben best. En ra. Ja. Een hoort van Jert. Nou, ik zal dan een kaartje zeker bij deze video doen. Dan weet je meneer Verlaaien wat ra leidt. En mooi plakje. Wie het net zo wie het was, dan wie het een jongen was misschien. Hè? Dus iets minder. Maar kleden, ken die eigenaar in ieder geval lijkt niks man. Ik zal eens kanaal eens benen rijden, of tenminste ben, maar in ieder geval op zijn eigen plakje. En dan sluiten we af. Dan zoek je hem de volgende keer weer. Vond je hem dit videootje nog leuk? Ja, abonneer dan even. Door even naar beneden. Doe hem een toemkom heeg en zet er even onder heen wat je hem ervan vindt in de comments. Misschien ben je hem daar ook wel eens op het camperplakje of boom daarheen of vind je met een mooi plakje. Ik ken al weer. Dus zet het er even onder en dan zullen we maar de volgende keer van de BWW op paard.